deelgenomen aan de 8e editie van de Museumnacht in Antwerpen. Initiatief om meer mensen naar het museum te lokken. Ook dit jaar waren er tal van activiteiten. Ziet Job van Borstel van de organisatie. Heel leuk jaar was dat we 7 keer daarna hebben gevraagd om kunstwerken te verstoppen in de musea. Mensen konden op zoek gaan naar suggesties en die als eerste en dat heeft wel best wel een leuke actie. Het gaat zo'n 15 keer open. En uit van Turkije zijn 19 mensen opgekomen bij ontingen tussen het leger en rebellen van de Koerdische arbeiderspartij PKK. Rebellen vielen een legerpost aan van Taliban en Irak. Onder de slachtoffers zijn soldaten van gemeentewachten en Koerdische strijders. En de andere soldaten raakten gewond. Op de Olympische Spelen hebben de badminton opgenomen en 1-1 gelijk gespeeld tegen Nieuw-Zeeland. En nog één wedstrijd gaat van het land